Abi nós sentamos com o Dr. Nana Kort. Nana está vindo de Holanda. É um par de dias que nós estamos até dia 22. Nana está ortoped, cirurg ortoped. E está especializada em rodilha com heup. E agora que está na consulta dia 22, por assim, uso de oportunidade também para uma consulta com o Dr. Kort. E se não, agora vai nosso parceiro virtual também. E é interessante, é um produto único que ela desenvolveu, que está na Corto Clinic. E nós sabemos papel com Nana, é produto que ela desenvolveu, que nós temos para evitar gastamento de rodilha, com heup. Tu recosta aí para nós conduzir e a caminhar nós temos que Nana, bom vir cerca de nós. Bom vir na Corsol. Opidushi na Corsol. Sale rato por de frio. É aguaceiro? Aguaceiro. Ok. Nana, botar na Corsol agora aqui, que está em meta de bobichita? Het meest belangrijke is eigenlijk van het bezoek dat we zeggen van hé jongens, de heup- en knieslijtage neemt steeds verder toe. Als we naar 2030 kijken, over de hele wereld 300% toename. En dat heeft allemaal te maken met ouder worden. Dat heeft te maken dat we steeds meer mobiel willen zijn. En ook omdat we zeggen van hé, als we iets beperking hebben, dat accepteren we niet meer. Dus daarom neemt dat toe. Maar dan hebben we het over dus heup- en knieprothesiologie. En het belangrijkste daarbij is eigenlijk dat we zeggen van jongens, moeten we wel al die heup- en knieprothesen zoveel plaatsen? Kunnen we niet beter naar preventie? En zorgen dat de heupen en knieën minder slijten. Want de heup- en knieprothesiologie is super, is echt een goed product. Dan kunnen we helemaal met procesoptimalisatie, digitalisatie kunnen we de succesratio echt een stuk omhoog brengen. Maar het is en blijft een operatie met een grote impact. Dat houdt in dat als we opereren dat 40% van je batterij gaat naar beneden, zeg ik altijd, je energielevel. Dus het is echt iets groots. Er zit nooit 0 risico, nooit 100% succesgarantie. Dus als je het mes kan voorkomen, dan is dat het beste. Então, que produto que o dokter desenvolveu? É uniek product que o desenvolveu? Nou, als je kijkt in de gewone gezondheidszorg doen we eigenlijk alles. En dat houdt in dat we orthopedie, chirurgie, oogheelkunde, alles doen we daar. Maar ook binnen de orthopedie doen we de heup, de enkel, de schouder, de rug, alles doen we. En ik heb op een bepaald moment gezegd, als je dus heup- of knieslijtage hebt, wil je eigenlijk naar iemand die alleen maar dat doet, gespecialiseerd. Ik noem het altijd, het is een beetje een boutique kliniek. Dat houdt in dat we alleen heup- en knieslijtage doen en dan ook alleen heup- en knieprothesiologie. Waarbij je hoge expertise hebt en door die hoge expertise heb je weer hogere kwaliteit en een grotere kans op succes. Ja, zeker, dat is zeker. Que nós porrasse sobre a slijtage de rodilha, heup, problema muito grande na corsol também. Que nós porrasse para evitar isso? Ja, een van de grootste impact is natuurlijk het gewicht. En het gewicht, want wat houdt dat in? Als jij 15 kilo te zwaar bent en je gaat zakt door je heup en je knieën, komt 6, 7 keer je lichaamsgewicht komt op je knie en je heup. Dus houdt erin als jij 15 kilo te zwaar bent, dat jij 100 kilo extra krijgt op je heupen en knieën. Nou, hoe meer kracht dat op elkaar is, hoe meer dat slijt. Dus dat is een van de grootste factoren die slijtage veroorzaken. Daarnaast heb je natuurlijk als je ooit een trauma hebt gehad en al beschadiging. Maar dat gewicht is echt een hele belangrijke factor daarin. Dat is de ziekte van onze generatie. Ik ben ook al wat ouder, 50 plus. Ja, ik ook. Maar de jongere generatie is juist weer een ander probleem. Dat is het minder bewegen. Ja. Maar dat gaan we waarschijnlijk over 20, 25 jaar zien in de nieuwe generatie. Dat daar ook meer slijtage is door te weinig bewegen. Agora que nós está papiando de gordura que está ocasionando slijtage para que pare nós está jovem não que porta não tem gordura, pero não está move suficiente. Que nós temos bem assim hoje, mas se bem move mais tanto, mas ora botem slijtage na gordura com o heup parte mobilidade está baixo, parte social está baixo. Que pode pensar também que é a idade adequada para fazer uma operação assim?
Ik denk dat de basis, het belangrijkste is dat jij eigenaarschap weer neemt over jouw eigen lijf. Want het gaat over jouw heup, jouw knie. En het is altijd raar, zeg ik, van als wij iets gaan kopen, een auto, een laptop, wat het ook is, gaan wij op internet, gaan we kijken, prijs-kwaliteit verhouding, waar kan ik dat halen? Ga ik op vakantie, ga ik kijken. En het raar is dat als het over je eigen lichaam gaat, weet je maar heel weinig, in dit geval over heup- en knieslijtage. En dus ook, je moet de eigenaarschap nemen over je eigen lijf. En dat houdt in dus dat onze taak, vind ik als dokter, is om jou te leren wat is heup-knieslijtage, wat is de oorzaak, wat kan je zelf doen, wat kan een dokter doen. Met alle verhalen erbij, de plussen en minnen, de gevaren. Ja. En juist wat het wel kan, positief kan veroorzaken. En dat is eigenlijk waar we heen gaan, is dat samen beslissen. Vroeger was het allemaal ja dokter, ja dokter, ja dokter. Ja. Heel zelden nee dokter. Maar ik vind dat dus belangrijk dat jij eigenaar neemt. En zeker is dit met heup- en knieslijtage is het zo dat er niks moet. Streek je de straat over, word je aangereden, steekt je bot uit je huid, Ja. dan moet er allemaal niet iets gebeuren. Maar met heup- en knieslijtage is dat niet zo. Dus we moeten ook niks. Want heb jij heup- of knieslijtage, moet ik jou niet opereren. Je wordt er 105 mee, zeg ik altijd. Alleen, dan gaat het over kwaliteit van leven. Ja. En die kwaliteit van leven, dat bepaal jij als, ik noem het nooit patiënt, cliënt, want met heup- en knieslijtage ben je niet ziek. Ben jij als cliënt bepaalt waar de grens is, er moet wel of niet iets gebeuren. Er moet wel een indicatie zijn. Ik zeg altijd, er zijn 3 dingen die belangrijk zijn. 1, je moet klachten hebben. 2, bij onderzoek moet je mechanische beperking hebben van de heup en de knie. En op de foto wil je bot zien. Ja. Wil je gaan denken aan een prothese, maar dat is end stage. Zijn die 3 dingen, staan de stoplichten op groen, dan is er de mogelijkheid om te opereren. Alleen dan nog bepaal jij als cliënt of je dat wel of niet wil doen. Omdat het niet moet. Maar dan hebben we het weer over prothese. Ik zei net al, elk mes heeft een risico. Dus we moeten eigenlijk gaan kijken dat we die slijtage gaan voorkomen. En dan gaan we een stuk terug naar voren. En dan heb je het over waar we het net hadden, gewicht. Ja. Dat is een heel grote factor. Dus, en dat is voor je heup en knie, maar ook je algemeen lichamelijke veiligheid. Dus dat gewicht is prioriteit 1. Maar daarnaast kan je ook denken aan sporten. Ja. Goed sporten. En wat is goed sporten? Dat houdt in dat je zoveel mogelijk blessures voorkomt. Dus er zitten meerdere factoren die een rol spelen. En wat je wel ziet, denk ik op Curaçao, is die BMI is wel een van de belangrijke factoren. Want ja, de BMI is in Curaçao gewoon heel hoog. Hè? De verhouding tussen lengte en gewicht is gewoon, de mensen zijn relatief zwaar hier. Ja, en dat geeft verhoogd risico. Dus we moeten eigenlijk zorgen van niet gaan alleen maar denken over opereren. Ja, gelukkig is het er als het nodig is. Maar we moeten naar voren en zeggen, laten we eens gaan kijken hoe we kunnen zorgen dat in de toekomst het niet zo hard groeit, het aantal protheses. Ja. En door naar Corto Clinic maken jullie de mensen ook bewust van wat u net vertelt? Heel belangrijk, heel belangrijk. En dat is niet altijd makkelijk, hè? Want vaak komen er ook mensen die zeggen, bon, ik heb slijtage en ja, jij bent de dokter, jij moet iets doen. Nee, maar dan gaat het ook weer over de eigenaarschap. Wij moeten ook uitleggen van wat kan zonder opereren en ook de eigen inbreng daarin. Dus dat houdt in bewegen, afvallen, ook kijken, zijn er andere redenen? Bijvoorbeeld de schildklierdysfunctie kan ook zorgen dat je dikker wordt. Dus het is niet alleen maar het eten, maar het is het hele verhaal. Het is een combinatie, Ja. hè? En dat is iets wat je zelf kan doen. En dan ga je natuurlijk nog naar een hoger level, op regeringniveau, waar nu ze heel erg in Europa ook mee bezig zijn, is het aantal suiker wat in de producten zit. Moeten we dat niet naar beneden brengen? En dan willen ze de tax daarvan omhoog brengen om te zorgen van jongens, minder suiker. Dus er zit op hoger niveau een verantwoordelijkheid. Maar ik vind nog belangrijker, het gaat om jou als cliënt. Dus je hebt ook je eigen verantwoordelijkheid. Ja. En daar kan je een heleboel in doen, samen met je huisdokter. Zeker. Oude dokter, 10
differentie in verschillende soorten prothesen? Nee, tegenwoordig eigenlijk niet meer. Want de protheses die wij mogen plaatsen, die zijn allemaal in een ODEP-rating. Dat is ODEP-rating, minimaal moet dat 5 jaar resultaten hebben. Ik zeg altijd, als je naar auto's gaat, wij kunnen geen Lada meer plaatsen. Altijd Mercedes, BMW's. Ja. Dus die producten zijn goed. Alleen, dan hangt het ook weer af, hoe ga je die plaatsen? En daar hebben wij ook weer de extra stap ingenomen, dat je naar digitalisatie gaat. Dus bij de standaardoperatie gaat een heleboel op het oog en passen en meten met wat apparatuur. Maar wij zijn de next level gegaan. Wij zijn dus nu opereren met robotarm ondersteunende technologie. Waarbij we dus alles helemaal digitaal voorbereiden. Maken een CT-scan van de heup of de knie. Daarmee hebben we helemaal het beeld van jouw specifieke heup of knie. Dan weet je al van tevoren welke maat prothese erin moet. En bij de operatie opereren we op punt 2, punt 3 mm nauwkeurig. Weten we waar het bot is. Dus in plaats van op het oog gaat dat nu in millimeters graden werken. En dat maakt het dus weer meer reproduceerbaar. Daarbij doen we alleen maar dat. Alleen maar heup- en knieprotheses. Ja, en dat maakt dus dat de kwaliteit weer verder omhoog kan. Maar dan nog, het is en blijft een grote operatie. Het is nooit een operatie waarvan je zegt, laten we het maar doen, want anders moet ik het over 2 jaar. En teco quanto hay e prothese por queda? Het durable? Tot hoe lang? Ja, dat is altijd een hele gewone vraag die ik heel veel hoor. Wat is het punt? Kijk, er moet een goede prothese in. Hè? Er moet een Mercedes, BMW in. Ja. Maar als jij die heel veel rijdt, slijt die sneller. Dus het hangt ook weer af van hoeveel je ermee doet. Ga je elke dag marathon lopen en squashen, ja, dan slijt die sneller. Maar de andere kant is ook weer, hoe plaats je hem erin? Bij de knie is dat het makkelijkste uit te leggen. Plaats je hem zo, dan is de kracht gelijk verdeeld. Dus plaats je hem zo, dan krijg je piekbelasting, dus gaat hij minder snel mee. En daarom is die operatietechniek zo belangrijk, dat hij er netjes in komt. En dan gaat het weer naar jouw eigen verantwoordelijkheid. Hoeveel doe je ermee? Ik zeg altijd pluk de dag, want ik kan wel zeggen van ja, als je een heleboel doet, dan gaat het plastic slijten en moeten we het plastic wisselen. Over 10 jaar, hè, dat is dit, want we weten het niet. Maar over 9 jaar kom je onder een auto en heb je 9 jaar niet van je leven genoten. Ja. Dus ik zeg altijd, pluk de dag, doe er alles mee wat je kan. Het belangrijkste is geen pijn meer. En dan zoveel mogelijk functie. En dan doe en laat wat je kan. Maar ergens komt er een grens. We worden ouder, dus we weten ook dat we niet meer alles kunnen doen zoals we 20 jaar geleden konden. Vorige keer dat ik hier was, ben ik met mijn zoon de Christoffel opgeklommen. En ik dacht dat ik nog 20 was. Maar de jongens waren al boven en ik was nog niet boven. Ja, maar dat zijn ook allemaal dingen, dus het belangrijkste is, we hebben het niet alleen over de heup en de knie, maar wat heel belangrijk is ook onze mindset. De patient expectation, onze verwachtingen, wat willen we ermee? En ook van, wat gaan we doen? Nee, ik kan jou super opereren, maar als jij zelf niet oefent, is het resultaat niet goed. Zet ik de prothese achterstevoren en jij oefent, wordt ook niks. En dat is weer het samen, ik zei net het samen beslissen, maar dat hele project moet je samen doen. En u zit nu hier. En dan por acerca dokter, bota doen een afspraak, dan presentatie con esse item que o Ja, de afspraak kunnen 2 dingen doen. Eén belangrijk is via onze info e-mail of onze website korteclinics.com kan je zo de afspraak maken. Zeggen van ik wil een afspraak. Dan is het hier dat ik thuis langskom. Of u gaat langs thuis bij de mensen? Ja, bij de mensen thuis. En dan vanuit daar gaan we kijken hoeveel de slijtage is. En dan wat ik net al vertelde, kijken van jongens, wat kan je zelf? Waar kunnen wij bij helpen? En het eindstadium is dan eventueel een heup- of knieprothese. Maar nogmaals, het belangrijke is dat je de informatie krijgt en jij weet waar je staat en jij beslist op basis van jouw kwaliteit van leven wat je volgende stappen moeten zijn. Então, se uma pessoa não logra ir com o doutor na consulta, para uma consulta,
Ja. Depois, is het por? Ja, zeker. Zoals ik al zei, hè, wij houden van digitalisatie. Dus alles kan virtueel, online. We kunnen de foto's, beveiligde lijnen, alles kan virtueel ook geregeld worden. Ja. En u zit in Nederland in Eindhoven? Net onder Eindhoven. Net ja. onder Ja, Eindhoven. want ik heb gestudeerd in Nederland, daar uiteindelijk dus gebleven. En toen dacht ik, waar ga ik naartoe? Toen dacht ik, laat me zo 3 graden warmer, dus laat me zo ver mogelijk in het zuiden van Nederland gaan. Nog een beetje dichter van Curaçao, Ja. van die warmte. Ja. Niet zo dicht, maar een beetje dichter. Oké, dokter, Nana, tabada hoop interessante papi kubo. Anto mita kere ku nos tabai pone e-mail tambe kuta info@cortoclinics.com. Ku por manda e-mail para uma consulta of também subir a website de Corto Clinics e nan também por trás consulta. Ja. Sim. E para na Holanda, dokter está back na Holanda dia 23. Que vem se você visitar dokter Nana Cort também. Esse também é possível. Ja, Sim. ik niet ben back seguro. Seguro. Dokter, estava um prazer para Cubo. Então, me espera que não sei na loja se uso de oportunidade que botar na show para uma consulta. Passou, mas eu bisa nós temos que cambiar nos mindset e nós temos que chegar na conscientização que a bebida é dia gasta, ja, botinho que direito, mas também para cambiar o nível de vida, o estilo de vida, como saúde, cultura, é uma combinação de fatores. Ja. Dank Samen kunnen we de volgende stap nemen. Correto, seguro. Dokter, dank por estar junto conosco. E, by the way, Dr. Nana Corta ajuda com o show, ela nasce na show, ela estuda na show, ela vai à escola aqui na, e depois que ela vai à Holanda, ela queda na Holanda, ela queda em Havana, não. Mas agora que está cerca de nós, e está bem regular com o show também. Pero dank por seguir conosco, nós temos Dr. Nana Corta. Dank. Dank je.